Explosief, zo neemt Wetterskip Friesland het wetter dat dit weekend in het noordoosten van de provincie naar beneden kwam. Wat je ziet gebeuren is dat er in 1 etmaal 10 keer meer valt dan dat we eigenlijk kunnen afvoeren normaliter, waarop ons systeem is ingericht. En dat was ook wat er in Limburg gebeurde. Daar zag je ook dat in 1 etmaal 100 milliliter en zelfs 180 in 2 etmalen gevallen is. Voor de aankomende dagen is nog een soort ruimvoorzien. Het Wetterskip zet extra pompen in, maar om het net te voorzien is waar het ruinen zal, is meer oerlast net uit te sluiten. Daar slagen wij in dankzij het feit dat je enerzijds het kunt opvangen in het gebied en anderzijds omdat wij het kunnen afvoeren. Maar je zult toch zien, we houden hier een aantal dagen wel overlast. In Twieslerheide stelde een boer zijn land beschikbaar om 2 neetsletten te graven. Op die manier kon het wetter hudder voortkomen. Maar het enige besluit, we zijn met de kraan achter hem omreden. We gaan hier in de halen weiden en we gaan verste dammen eruit scoort om Twieslerheide te ontlasten van een mooi potje water. Oostro 1 baanwetter aan een hoofdafvoer is. En we gaan in het land 2 de dam eruit scoort om uit soort nog 3 hoofd of 4 aders te mijten. Nou, en dat is volgens uw lare slagen, maar het gaat gewoon, zo volle water weer al.